Pannenkoeken met touw en suiker. Stro en suiker. En poedersuiker. Als mij Koningsdag zin on een pannenkoek hiest, moest die allemaal zwaar wezen. Op een plaats bakt namelijk boerinne Geraldine zoals geen oor. Ja, slag hoor. Hoppakee, ja. Hoeveel pannenkoek meid je nou op Sunday? Ik heb geen idee. Dus, ja, binnen een uur 60 pannenkoeken. Een minuut per pannenkoek. Dus nou ik denk samen 200 of zo denk ik goed. Ja. Siep, is het lekker de pannenkoek? Ja, Hoeveel hast er al aan? dit met tweede. En hoeveel kerst erop? 15. Kerst zelf ik zo goed een pannenkoek meidje. Ik denk het net. Zal lekker bezig. Ik ken ze een Siveriaan. Jochem. Zo. Ja. Nou, dan mag je nog maar een hapje nemen. Ja. Smakelijk. Maar jonken die vol eten met pannenkoeken is er op de plaats nog genoeg oors te dwan. Wie de veuntjes? Nee, kalfjes. Kalfjes best? En daarna kunnen ze ook even bij de schipjes en bij de keisje. Maar ze kunnen ook de kei even vorjen of zelf even een koe melken. We hebben een nepkoeien te staan. We hebben wat kleurplaten, dus er is eigenlijk van alles te doen voor de band.